Al een decennium lang wordt hier boeren in het gasveld tussen Dokkum en de pomp. Van jood af wordt er in een nieuwe boorput nog eens een heel miljard kub gas ophellen. Genoeg om heel Friesland ordelijk te versiën. Het gas zit 3 kilometer diep in het Stienjen, zo'n 4 miljard kub in totaal. Dat is een relatief licht gasveld, maar wel nodig. Ja, in de jaren 70 toen hebben we gemerkt dat het Grensterveld ik voor de tak omsparren moet worden. En toen had de Nederlandse overheid gezegd van we moeten al die Lietservelden ik aanboren. Om ervoor te zorgen dat we langer het gas uit eigen waaien hebben. Inwoners van de pomp staan er maar mengde gevoelens tegenover. De NAM subsidieert het onder oren zonnepanelen op het dorpshuis, maar dat neemt de zorgen net voort. Dat is net als met de windmolens. Iedereen is voor windenergie, maar niemand wil de windmolen in zijn achtertuin. En dat is natuurlijk met zo'n boortoren ook zo. Ik denk dat wij in Kolmerpomp, in de pomp, toch denken van het gas moet ergens wegkomen. Maar wat soort bezwaar dan wijzen? Nou, het bezwaar zou kunnen zijn, net als in Groningen natuurlijk, de eventuele angst voor aardbevingen en voor grondverzakkingen. Overal waar je gas winnen, daar heb je bewaaimdelgong. De mate van bewaaimdelgong is afhankelijk van hoeveel gas je winnen. Nou, er zijn allemaal Lietstervelden hier in Friesland, dus je hebt minder bewaaimdelgong dan in Greensland. En aardbevings? Nou, daar hebben we natuurlijk heel veel vragen. Hoe kring ik de oude tijd? En er is ook onderzoek geweest, maar terug het ministerie en die zei dat de kans op aardbevings in Friesland liets is, omdat je Lietstervelden hebben en het zit in de ondergrond zit het oors in elkaar dan in Greensland. Omwoners zitten misschien nog wel meer in hoe de mogelijke winning van het zogenaamde schaliegas. Dat gas schijnt dan opgelost te moeten worden met chemicaliën en dat is waar mensen dus angst voor hebben. Toch binnen er geen concrete plannen van bekendmaken. Een goede en iepen voorlichting bloot belangrijk bij gaswinning.